Recording in progress. Feliz noche. Een gezegende avond, als ik het maar zo mag vertellen. Estamos contentes unos después de un par de días. We zijn blij dat we weer samen zijn na een paar dagen die voorbij zijn gegaan. Ja, estamos de un gira largo. We hadden een lange gira dat we moesten maken, ronde dat we moesten maken. Ja, espero no esté back con Dios su poder. Maar we zijn terug met Gods wil. Ja, es mi quiero acordar romano riba buki nos tienen que Dubai met un chesunan como sobra. Ik wil broers en zussen nog herinneren over de boeken die we nog over hebben. Ik heb Yes. ongeveer 11 boeken over. Ja, es die lei dominical en toko descanso mi descanso, es sello of marca. De zondagswet en de boek van rust. Ja, de mensen romano timeste nagamisa. Als jullie nodig hebben, laat me dat weten alsjeblieft. Yes. Entonces, si natami romano se queda en el capítulo 10 aquí nanan. Zo zijn we gebleven bij hoofdstuk 10 Sí, die buki conflicto de los siglos. van het boek Het Grote Conflict. Ok. Kiko nos estudia dentro de se dingen part 1, como se dice con él. Wat hebben we allemaal geleerd van deel 1 dat we hebben afgehandeld? Ja, eso nos muestra eigenlijk mi romano co come titolo ta il progresso di reforma na Alemania. De titel is De vooruitgang van de hervormingen in Duitsland. Yes. Mañana se mire op pantalla. Então, nós visa também com de capítulo 9, nós deal com Zwingli. En zoals we het in het beeld kunnen zien, en we hebben ook gesproken over hoofdstuk 9, Yes. over Zwingli. Yes. Então, Zwingli aqui nanan tanten com Lutero tava da ding, na ons je mele ding isolação. En Zwingli hadden we mee gesproken terwijl Luther zich in isolatie bevond, als we het zo mogen noemen. Yes, Luther, sim. Luther assim escrevi, manda sua carta nan, seu escrito nan. Luther die bleef doorgaan met schrijven en hij stuurde zijn brieven die hij had geschreven op. Yes, pero de outra banda também, Zwingli caminha tava da também assim com a reforma. Maar ook Zwingli, daar waar hij was, is hij doorgegaan met de hervorming. Correto. Dus nós temos que Deus, mesmo com dinge tempo aí, awe também está chamando na reformador na para fazer obra. Ook net als toen is God tegenwoordig ook aan het roepen om de hervormingen in gang te zetten. Juist. Mas eu não sabia, eu não sabia bem escrever cita, of não, ela me disse que é resumen chiquito, mas Laat me even een korte samenvatting maken voordat we doorgaan. dus ik hoor ook Orgus Lutero, dus laten we zeggen, a disperse, não está sa unelabai. Als we kunnen herinneren, Luther die verdween, niemand wist waar hij naartoe was gegaan. Juist. Dus ik merk ook dat ting algum gente não co, laten we zeggen, começa a protestar. En zo begonnen een paar mensen te protesteren. Sim, dus dan die assim, que passa, que sasta mata na matele of com, dus chegou Luther a disperse. Vanwege dat Luther was verdwenen, dachten de mensen dat hij misschien vermoord was. En Ja, daarom ja. begonnen ze met de protest. Correto, pero nós mira que o piende começa a bindi lanti e para pe verdade nan bíblico. Zo zagen we dat veel mensen naar voren kwamen en zij bleven volhouden in het Bijbelse waarheid. Ja, is ainda não que ora que Lutero estava da mais presente, não estava da para pe verdade. Pero o que la vai de isolação, sim não sale bem e para pe verdade. Stephen, So- no rabia, pero naman po kita Joycita. So, may kisa si Urman, deal nos amin tamira Joycita so. Agora, ok, nós vamos ter trocar.
Ja, Thanks. zie. Zie. Zie dat? Ik wou net vertellen dat velen die stonden op nadat ze hadden gehoord dat Luther verdwenen was. En terwijl dezelfde mensen waren die niks deden toen ze Luther hoorden spreken. Juist. Dus ook wel moer, of suppoestamente muri, nanga sale bini, die land. Ja, en nu zijn ze naar buiten gekomen denkende dat hij is gestorven. Juist. Dus we zien het aan ons por mirele, en onze studiële dingen tempo die Jesus, mesunko, Ook wat we hadden bestudeerd, ook in de tijd van Jezus is ongeveer hetzelfde gegaan. juist. Hoor ik Jesus muri, dus we meer hopi abin converdi. We hebben ook kunnen zien dat nadat Jezus gestorven was, dat velen zich hebben laten bekeren. Juist. Tremendo. Dus, pero no se mire que nanga wo, no se vai camino se queda. En nu gaan we door waar we zijn gebleven en dan kunnen we dan zien. Então, bis, e pergunta da Kiko Satanás ahasi pastroba e obra de reformação. Dan is de vraag, wat heeft Satan allemaal gedaan om het werk van de hervorming te kunnen verstoren? Ok, dus je ziet de bis, que menos se queda, but Satan was not idle. Wat we zijn gebleven was dat staat dat Satan is niet nutteloos gebleven. Juist. He now attempt what he has attempted in every other reformatory movement. Hij probeerde alles wat hij daarvoor ook heeft gedaan in alle bewegingen van de hervorming. To deceive and destroy the people. Door de mensen te misleiden en ze te proberen te vernietigen. By palming off upon them a counterfeit in place of the true work. Door hen in te palmen met een tegenstrijdige werk. Yes, as there was false Christ in the first century, Zoals er valse christenen waren in de eerste, valse Christussen waren in de eerste eeuw yeah, of the Christian church, van de christelijke kerk. so there arose false prophets in the 16th century. Zo ook stonden valse profeten op in de 16e eeuw. Okay, so diabo sempre de tra para contra-arrestar e obra de reforma e reavivamento verdadeiro. De duivel probeert altijd om tegenin te gaan of een tegenstrijd te leveren tegen de hervorming. Ok, dus De ware hervorming. juist, mesmo que eu escutava de dinge tempo aí, assim não lutar também dinge tempo final aqui. Zoals het toen was in die tijd, zo zal het ook zijn in deze eindtijd. Juist, que mandi, nos maneira de bisa dinge versículo aqui, não? De Eclesiastes 1:9. Net zoals het hier zegt in Ecclesiastes is volgens mij Klaagliederen 1 vers 9. Então bisa lo que estava tá, lo que lo tá e lo que aguardo si, lo que lo guardo si, assim não tem nada novo bouw di solo. Dus pensar met de prediker, de klachtliederen. Dankjewel. Prediker, Dankjewel. Die Yes. twee haal ik altijd door elkaar. In ieder geval, als ik het even zo mag vertalen, zegt het wat er was en wat er zal zijn, ook wat er zal worden en wat er wordt. Zo is het ook dat er niks nieuws is onder de zon. Juist. Dus, foi ora picadre in the mundo. Oké? Dus vanaf het moment dat de zonde de wereld in is gekomen, E plan de redenção aguardo activar. werd de plan van redding meteen in gang gezet. E essa que o trazer na Adam para compreender o plan de salvação aqui. En dat werd naar Adam gebracht, zodat hij het plan van redding kon begrijpen. Juist. E Kiko e tindease este evangelho. Zodat hij kon begrijpen wat hij moest doen. Dus de evangelie werd naar hem gebracht. Juist. Então foi no momento aqui Satanás começou a trazer movimento contrário, of evangelho contrário.
Vanaf dat moment is Satan begonnen met een evangelie te brengen dat daarin tegenging. Juist. Dus agora bom, picar a separar-nos voor de Deus. Want herinner je heel goed dat de zonde ons heeft gescheiden van God. Dus eu recebi evangelho que assim nos compa bolbe beca você que Deus. Dus daarom moet er een evangelie komen die ons leert hoe we terug kunnen keren naar God. Juist, dus recebi reforma e revivamento weg. A Dus bolbe er moet beca. een hervorming komen, een opwekking komen, Yes. moet er eigenlijk. Juist, dus Ons weer wakker te schudden. correto. Dus inimigo agora vem com um evangelho diferente, evangelho falso. Meu bisa. De vijand die kwam dus met een valse evangelie, kunnen we zeggen. Juist, false. Sim, vamos estudar. Sim, reforma falso. Een valse hervorming, een valse opwekking. Ok? Dus agora nós lezen, nós siga lezen. Den boekje conflicto aqui. En wanneer wij doorgaan met lezen in dit boek van het grote conflict, Se você mira Mateus 24, 4 de 5. dan zien we in Matthäus 24, hoofdstuk 4, versen 4 tot en met 5 en dan vers 24 en 25. Juist, porque hermano vai te dizer ding cita hoy, Cristo não falso lolanda, die cita que nós acabamos de lezen aqui. En het citaat van zuster White dat we net hebben gelezen, zegt zij dat valse Christussen zullen opstaan. Juist, com profeta falso. En profeten. Então você mira, Jesus avisa de Mateus 24, 4, e de avisa En dan Jesus, zegt Matthäus, Jezus in Matthäus 24 vers 4. sim, e Jesus quando está avisando, mira para nenhum gente, não ganha bolso, passou uma roupa e lo binde mi nome bisando, ta amita e Cristo e lo ganha roupa e En Jezus antwoordde en zeide tot hen, zie toe dat niemand u verleiden, want velen zullen komen onder mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. En ze zullen velen verleiden. Juist. Versículo 24, pessoal, mas Cristo não falso e profeta não falso, lo lanta e lo hace señalan e maravillan grande pagan, se possível, hasta e eleginan, mira, mita bisa bosse di antemano. Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan en zij zullen grote tekenen en wonderen doen, zodat zij waren het mogelijk ook de uitverkorenen zouden verleiden. Zie, ik heb het u voorgezegd. Juist. Que men promete que Jesus começa a bisa lo bin guerra, rumor de guerra, cultura tipo de conai. En voordat Jezus zou zeggen dat er je zal geruchten horen over oorlogen en al die andere dingen. Juist. Que men economico de soso de pafo de iglesia, pafo de pueblo. Met andere woorden, de dingen die buiten de kerk omgebeurt, buiten de mensen, buiten het volk. Juist. Jesus começa a dizer que não promete de dingen pueblo. Begon Jezus eerst met hen te spreken die in het volk zijn. Pisando na mira para nenhum gente no ganha bolso. Zeggende tegen hen, laat niemand u misleiden. Nou mire, dus Jesus começa a prometer atender para ding. Als je het goed hebt gezien, Jezus begint binnen te werken. Juist. Dus je snapt niet para voor sowieso de bindi mes, pero para ding mes het stabiel. Want de mensen van buiten die zullen vanzelf komen, maar de mensen binnen, hun moeten een stabiliteit hebben. Oké, dus Kiko Cristo hace. Dus wat heeft Christus dan gedaan? Ela pone e discípulo en su focus na primeiro lugar ding iglesia mes, versículo 4. Hij heeft mij, als je kijkt naar vers 4, de discipelen hun focus op het juiste pad gezet als eerste. Dus die kon wat. Dan tengo nos ta wak pa fo kiko ta pasa Venezuela Venezuela com Amerika, por exemplo. Want terwijl wij kijken naar bijvoorbeeld wat er gebeurt tussen Venezuela en Amerika. Israël, Gaza, oké? Israël en Gaza bijvoorbeeld. Of Oekraïne, Russia. Of de oorlog tussen Oekraïne en Rusland. Juist.
inimigo te trappen ding nos un sames. Dan is de vijand binnen aan het werken en dan weten we helemaal niet dat dat gebeurt. Juist, precies zoals sali, prometo que les alivisa, mira pañuendo no ganhamos. En daarom het eerste wat Jezus zei was, zorg ervoor dat niemand die misleidt. Juist, laat ons ook 2 Corinthians aan kort ponen. 2 Korintjes 2 kunnen we zien hoe dat Vers gaat. 11, juist. Revisa. Vers. Pa Satanás no toma ventaja riba nos, pa sombra su triquinan, no ta desconocido pa nos. Oké. 2 Korintjes 2 vers 11 zegt, Yes. Aha. het begint halverwege vers 10 dan in het Nederlands. Opdat de Satan ons geen voordeel mag behalen, want zijn gedachten zijn ons niet onbekend. Juist. Dat is weer, hè? Want dus in Portugees aan je die of, nou, de bim, een beetje. Oké. Zie, laat me poner assim aqui, mirando o versículo aqui. Als we hier naar deze tekst kijken, Nós me ser, laat ons nós me ser vigilante. dan zegt het ons dat wij eigenlijk wakend moeten zijn. Juist, nós somos padrumi, ding batalha aqui. We kunnen niet gaan slapen in deze strijd. Dus wat dan je flecha? Want, Wat dan je flecha? oké, want dan krijg je een pijl door je lichaam. Juist. Dus mirando tudo isso aqui não, pensei nós me se estudia o revivamento falso também, que Satanás abincone. Als we naar al deze dingen kijken, dan betekent het dat we ook moeten de valse hervorming of opwekking die Satan mee is gekomen, moeten we die ook bestuderen. Juist, we zullen lopen naar het título di capítulo 10. E progresso. En vergeet niet de titel van hoofdstuk 10, dat spreekt over de vooruitgang. Juist, o progresso de reforma na Alemanha. De vooruitgang van de hervorming in Duitsland. Juist. Dus de significa dus, laten we zeggen, Luther abincone. Luther kwam met deze hervorming. En dus Satanás que strova e obra di reforma aqui. En Satan weer deze werk van de hervorming storneren, Juist. verstoren. Correto. Dus mes cos inimigo está haciendo ave também em 2025. En hetzelfde doet de vijand nu in 2025. Juist. Dus nós temos estudia e nós temos estudia história aqui, como ela se do passado, para nós possamos como está sendo do futuro, de nosso tempo. Daarom moeten we het bestuderen hoe hij het in het verleden heeft gedaan, zodat we kunnen begrijpen hoe hij het nu in deze toekomst is aan het doen. Ja, dus nós mensen po identificar, We moeten het kunnen identificeren. en door nós identificar, nós por detectar, En omdat wij het kunnen identificeren, kunnen we het ook erkennen. en teorie nós despierta gente enquanto DJ. En dan kunnen we pas de mensen ook wakker schudden wat betreft de vijand. Juist, e para mostrar não correr, no join e movimento X aqui para sombra, é engano. Zodat kunnen we de mensen ook vertellen dat ze deze X-beweging niet mee moeten gaan met deze beweging. Omdat het Juist. een leuk Então assim ainda para join e sunkuta de Deus para trazer e obra aqui na final. En zo kunnen zij dan deze werk dat van God is, wel samen met hen mee het werk ten einde brengen. Juist. Dus beetje nós vai mirar com banda com inimigo atrás. Dus banda de reforma verdadeiro, ela start is counterfeit. En zo gaan we het bestuderen, zo kunnen we zien hoe de vijand de tegenbeweging is begonnen tegen de hervorming, tegen de ware hervorming. Juist, que mendo in dos reforma estava daarbij. Fake, real. Dus er waren 2 hervormingsbewegingen bezig, een echte en eentje die niet echt was. Juist, Of beter gezegd die van de vijand. correcto. Então,
Maar lubida, hoe dat ding in mes de meu, laten we zeggen mensen, de meu iglesia, dat in dos reformen. In éénzelfde kerk waren 2 hervormingsbewegingen. Yes, dus wij meer een beetje duidelijk de Zullen we zo capitolo. Yes. Die zullen we zo bestuderen in hoofdstuk 10. Oké, waar kan de visa? 2 Corinthians 1, 13, 14. Is de Kijk visa? wat het daar zegt in 2 Corinthians 2 vers 11, 12, 13 en 14. Hoofdstuk 11. Hoofdstuk, 2 Corinthians hoofdstuk 11. Ja, Oh, sorry. 2 Corinthians hoofdstuk 11, de versen 13 12 en en 13. 13 en 14. 13 en 14? Oké, Ja. corrigeer me broer als ik het fout zeg. Yes, yes. Ok, mi no estaba en sosiego de mi espíritu, pa sombra mi no ahaña de mi romantito, ma después de a despedir dinan, mi abin Macedonia, ma gracias sean a Dios, quien de sempre de guia-nos de su triunfo de Cristo, e te manifestar door de nos e lo duce de conhecimento de je natur caminda. Oké. Als ik kijk naar 2 Corinthians 11 in het Nederlands, dan zegt het iets anders. Want hier zegt het, en broeder, misschien heb ik het fout hoor. Hier zegt het, want zulke lieden zijn schijnapostelen, bedriegelijke arbeiders die zich voordoen als apostelen van Christus. Geen wonder ook, immers de Satan zelf doet zich voor als een engel des lichts. Dat zegt Oké. het in het Nederlands. Ja, mi quero saber tá, mas que vero ver. Era disso anco. Era disso agora. Quero saber melhor que vero ver. Sobre a verdade, sei me quero mostrar se. Quero saber uma cópia, corro bes plaque in aan. Zie, just 3, just 4. Dus ja, eigenlijk, lokaal brother is het bom. Oké. Sí, lo que ama receta robes. Pero ok, yo si returendo esa un text robes ma plaquina. Ok, pero это 2 Coríntios 1, 13, 14. Het is wel 2 Corinthians 11 vers 13 en 14, maar in het papiermens is een verkeerde tekst daar geplakt. Maar Ja. de tekst is wel correct. 2 Corinthians 11 vers 13 en 14. Correcto, juist. Ok, então sigue com ele 2 Pedro en 2, 1 3. En dan gaat het naar 2 Petrus 2 vers 1 tot en met 3. Juist. Dus het mostra eigenlijk, laat me kwijt op versículo 1. Het visa, maar profeta en falso tambe alante mei di pueblo. Mes coscolo tinta messia dona falso, mei di boso. E kenden aan lo introducir nascondi, herejía en destructivo, hasta negando e shonko a cumpranan, treciendo destrucción repentino nanames. Oké, dit is versículo 1. Oké. Toch zijn er ook valse profeten onder het volk geweest, zoals ook onder u valse leraars zullen komen, die verderfelijke ketterijen zullen doen binnensluipen, zoals de heerser die hen gekocht heeft en verloochende en schielijk verderf over zichzelf brengen. Eerst vers 1. Juist. Dus het is duidelijk, mei di boso. Het zegt heel duidelijk dat het onder u bevindt. Juist. No pa voor, sino pa ding. Niet buiten, maar binnen. Juist. Que me aceita e forma que enemigo tem mais éxito, que ele tem sempre mais éxito. En dat is de vorm hoe de vijand altijd meer succes had. En altijd succes had als hij dat aan de binnenkant deed. Juist. Pessoal, se gente, por exemplo, bisami, ok, me tu uma ventice de dia. Als een persoon mij bijvoorbeeld zou zeggen, ik ben een adventist van de 7e dag, een 7-dag adventist. Het bij iglesia riba sábado, se te keren dingen sábado de dia. Hij komt naar de kerk op Sabbat, hij gelooft in de Sabbat, dat het de 7e dag is. Juist, quizás hasta esta tienen en forma pro salud. Misschien houdt hij zichzelf aan de gezondheidshervorming. Juist, het is aan também, se vive de fim de tempo. Hij gelooft ook dat we in de eindtijd zijn. Dus het is fácil, het is aan mijn brother que me tenho traco né, brother que de bom amo.
Want dan zegt het van, oh, dan moet ik ook samen met deze broeder werken, want hij is ook goed. Juist, pero sin saco e drenta e la infiltra drenta mij di nos. Maar zonder te weten dat het een infiltratie is binnen ons. Pa hiba e iglesia na un contra-reforma. Om de kerk naar een tegenwerkende hervorming te brengen. Juist, we zijn bisa nos tinko sinha identificar quata e movimento correcto. En daarom heb ik gezegd, we moeten leren hoe de juiste beweging te identificeren. Juist, we zo e gente bon te mire skibiri we su frente 666, por exemplo. Want je ziet het niet geschreven op de mensen voorhoofd 666, bijvoorbeeld. Juist, correcto. Dus, we no te mire, pero ela drenta si pa hiba e iglesia in un outro caminho. Je ziet het niet, maar die is wel naar binnen gekomen om de kerk naar een andere plek te brengen. Juist, en dat hoop je die met mij die ons. En zo zijn er vele dan onder ons. Juist, wakker de bisa, ding promete Matthäus 4. En kijk wat het zegt in 1 Timotheus 4 vers 1. Ma espírito de visa claramente que en el último tempo nan, algum locai for de fé, door die paga atenção na espírito nan engañoso e doctrina nan di demonio. En kijk wat het zegt. Maar de geest zegt nadrukkelijk dat in latere tijden sommigen zullen afvallen van het geloof doordat zij dwaalgeesten en leringen van boze geesten volgen. Juist. Que men die ora e mirando is aqui, seriedade is aqui. En als wij kijken naar hoe serieus dit is, E sempre inimigo tram is un cos. en dat de vijand altijd op dezelfde manier heeft gewerkt, Door die filtra drente mij, en door Ginang 13 e cambio, hibanos back na Babylonia, na ons visa. en door juist in het midden van het volk te werken en zo de mensen terug te proberen te brengen naar Babylonië. Juist. En toen começa voor die pading mes. En dat begint aan de binnenkant. Juist. Que me la 13 euro e que 13 over die reforma falso me mij die su pueblo, Dios pueblo. En dan wil hij de valse hervorming brengen dan onder het, of tussen het volk van God. Ok. Dus eu que saque na mente, Met dit in onze achterhoofd, você vai 30 mes ding e capítulo 10 aqui. dan gaan we nu juist echt in het hoofdstuk 10 gaan beginnen. Dus als man passa e te aqui, nós dispone e base para 30 capítulo. Vorige week tot nu toe hebben we alleen maar de basis gelegd van deze hoofdstuk. Juist. Dus e capítulo 10 gran conflicto aqui te musa nos kiko a soso de e ku luter mesra bim back pa bing dreetje lokaal ko kumisa dai. En deze hoofdstuk laat ons zien waarom Luther terug moest komen om dat recht te zetten van al die leugens. Juist. Dus agora bom, Lutero dinge tempo e tava da 13 e reforma verdadeiro. Want Luther die bracht in die tijd de ware hervorming. Pero después, ora que ela vai de isolação, después, o lobo nam brabo a kumisa 13 e contra-reforma. En toen hij zich had teruggetrokken in isolatie, kwamen wolven die wilde wolven die de tegenhervorming brachten. Ok? Of Dus, valse hervorming. juist, dus o objetivo de inimigo tá para neutralizar a verdade presente of a protesta, a mensagem de protesta. Want wat de vijand wil is eigenlijk het neutraliseren van de tegenwoordige waarheid of de waarheid die gepresenteerd wordt op dat moment. Juist, para ter na hora que guardo 13 meses a verdade presente, Dat tot het moment dat zelfs de tegenwoordige waarheid gebracht zal worden, para que não tem efetividade para coração of mente de gente. zodat het geen effect zou hebben op de mensen hun manier van denken of hun hart. Juist, dat betekent dat de nossa tratando para fora de igreja não cair. En daarom werkt Satan zelfs buiten, ook in de kerken, de gevallen kerken. E também dentro do povo de Deus. Ambos banden de trás. En ook onder het volk van God. Hij werkt aan beide kanten
tegelijk. Juist. Ze no pensa meco te fosso e tagi denante li bonbon na lunta passando. Dus ga niet denken dat hij alleen maar daar buiten bezig is en dat hier binnen niks gaande is. Juist, precies de visa is Satan is not idle. No, zo zal jullie zeggen. En daar wordt net gelezen waar het zegt dat Satan niet nutteloos staat te wachten. Juist, dus pro me e durante, escute bom, pro me durante e lei dominical, Dus voor en ook onder de zondagswet Satanás lo introduci movimento falso. zal Satan een valse beweging binnenbrengen. Juist. Denos iglesia mes In onze kerken zelf e também den outra denominação e foco da Caibau de Babilônia. en ook in de andere denominaties die daarbuiten zijn die onder Babylonië vallen. Ok, lá vamos dizer, Mateus 24, Laten we het lezen. Dus, sim, aí galera, lá me diz bulhas aqui, se me quiser Ik sla deze over. Qui non cava. Sì, la mi diz qui è verso aqui, sì, então qui è con 2 Timoteo 4, 1 digo 4. Sì, mi deve leggere. E tu visa, mita urava in presenza di Dio e in Cristo Gesù, quien lo busca è vivo e è morto non, mita urava delante di sua apparizione e suo reino, predica e palavra, sia preparada na tempo e fora de tempo, spierta, repreende, exorta com opi paciência e instrução, para sombra e tempo lo bin kukiko, não lo no suporta doutrina sano mas, ma al contrario para satisfazer a mes desejo não lo acumular para mes, sinha donan para bisnan lo que não reia kuta kishiki que atende, e lo bira não oreia for de verdade, e lo volve na fábula. Oké. Ik betuig je nadrukkelijk voor God en Christus Jezus, die levende en doden zal oordelen met beroep, zowel op zijn verschijning als op zijn koningschap. Voorkondig het woord. Dring erop aan, gelegen of ongelegen, wederleg, bestraf en bemoedig met alle langmoedigheid en onderrichting. Want er komt een tijd dat de mensen de gezonde leer niet meer zullen verdragen, maar omdat hun gehoor verwend is naar hun eigen begeerte, zich tal van leraars zullen bijeenhalen, dat zij een oor van de waarheid zullen afkeren en zich naar de verdichtsels keren. Juist. Se hopi bem nós usa o texto aqui de Pablo, a Timoteo, Vaak gebruiken we deze tekst van Paulus in Timotheus. usando que rende nan e foto bij bira na lomba of na orelha para é verdade, pero eigenlijk het op piano que Deus o pueblo mes. Vaak denken wij dat het spreken over de mensen daarbuiten, dat ze hun oren zullen afkeren van Gods woord. Maar eigenlijk is hij met het volk van God aan het praten. Juist, pessoal, agora bom, Deus tem pueblo ribatera, Want weet dat God een volk hier heeft op aarde. então e pueblo tem que spierta is nan ifo. En dat volk moet de mensen daarbuiten wakker schudden. Pero a você e pon anje e pueblo aqui, e que mensen quita e pueblo aqui voor die verdade presente, Maar als hij dit volk kan weghalen van de tegenwoordige waarheid, ta quem tem para spierta in den ifo. dan wie zal het dan zijn om die mensen daarbuiten wakker te maken? Juist, we zeggen que neutralizar e mensagem die protesta verdadeiro. En daarom wil hij de boodschap van de waarheid neutraliseren. Essa é a ideia tempo de Martin Lutero e essa está sendo de Hetzelfde. nosso tempo também. Hetzelfde heeft hij gedaan in de tijd van Martin Luther en zo wil hij dat ook in onze tijd doen. Ok, lá vamos ler. Ele visa. Laten we dat lezen. Ele visa, notwithstanding the widespread declension of faith and piety, there are true followers of Christ in these churches. En ondanks dat de boodschap zo verspreid is van geloof, dan zijn er toch
waren volgers van Christus in deze kerken. Juist, these churches, que men die voor de iglesia de Dios. Met andere woorden, buiten de kerk van God. Ja, dus de kerken, dus es nango te kaibo die el pueblo de Dios. De kerken die, zeg maar, de kerken die niet vallen onder het Adventisme. Pero dat is before the final visitation of God's judgments upon the earth. Maar voordat God zijn raak op het volk hier op aarde zal brengen, zijn gerechtigheid, There will be among the people of the Lord such a revival of primitive godliness. dan zal er zo'n opwekking zijn onder het volk van God zoals het vroeger was. Yes, godliness has not been witnessed since apostolic times. Zo'n goddelijke opwekking zoals het niet voor is geweest sinds de apostolische tijden. Yes, dus diablo te mirando, ik me la studia que en meesta met de Bijbel is spirit profecia. De duivel heeft deze dingen ook zelf bestudeerd in de Bijbel en in de geest der profetie. Juist, dat per se mes, ik heb bingo een counter-reformation, een counterfeit revival. En dat is de ware reden waarom hij ook met een tegenopwekking, een tegenhervorming wil komen. Juist, het is that this spirit and power of God will be poured out upon his children. En het zegt dat de geest, de macht van de geest zal op Gods volk, nee, het is de spirit en de power. De geest en het macht van God zal uitgedragen worden op zijn volk, op zijn kinderen. En de wagen is gewezen, at that time, many will separate themselves from those churches. En het zegt dat in die tijd velen zichzelf zullen afkeren van die kerken. Juist, dus zeg je dat iglesia in Babylonico, hè? Hier spreekt het over de Babylonische kerken. Nou, no separar voor die naam. Zij zullen zich afscheiden van hen. Which the love of this world has supplanted love for God and his word. Which the love of this world has supplanted. Omdat deze wereld de liefde van God heeft afgekeerd is van deze liefde van God. Oké, let me just hinka e punto aqui. Ding, pirigi, prometo me seguir vai. Ja. Ik wanna Laat just me even iets hierin duidelijk maken voordat ik door. Yes. Ora ko ene na ki separana mes voor die iglesia nan kai. Wanneer deze mensen zichzelf afscheiden van de afvallige kerken, Corabom. Nang te separar pa so na mira e apostasia e cos nan ding na iglesia que te constitui Babylonia. want zij scheiden zich af omdat ze de Babylonische dingen zien in hun kerken. So eu pergunto da Bira, acaso não lo simplesmente join a iglesia de Dios maneta actualmente? Corabom, não estou huyendo para apostasia. De vraag is dan, zullen zij binnen de kerk van God komen zoals het nu is, terwijl zij zelf zijn aan het vluchten van afvalligheid? Juist, sei te pergunta. Dat is de vraag. En tu contesta tal, maar tu mic não sabe? Ja, não sei. Dus eu contesta da não. En dan is de vraag nee. Maar zo, hermano, vai de bis outro caminho. Want Sister White zegt op een andere plek, Que Deus não está obrando a walk para trazer hope de igreja. dat God op dit moment niet bezig is werk te verrichten om velen in de kerk te brengen. Para não resultar agora na direita de porta de lante e não sair de porta para trás. Zodat het niet gebeurt dat zij via de voordeur naar binnen komen en via de achterdeur weer naar buiten lopen. Juist, que men te pensei Deus também obra dentro sua igreja, que é fiel lang dentro. En daarom gaat God ook het werk verrichten met de trouwe volkers in de kerk. En dan que é fiel lang Deus também junto com snango asali. En met die trouwe mensen zal God ze samenbrengen met zij die zich hebben afgescheiden van de afvallige kerk. Juist, en dan nang a woord bij join dingen grito duro.
En dan zullen zij samen gaan om de luide roep uit te brengen. Anto pesete sigi bis un otro camino, anto e otro adventista na te yamanang adventista na nominal. En dan zegt ze op een andere plek over de Adventisten die zij nominale Adventisten noemt. Anto e nominal lang e dorkunanta nanta worldlings, dus nanta mundano. En omdat deze nominale Adventisten meer werelds zijn, Nang lo join ke mundo pa bringa contra e que men di nang mes kuta adventista lo bolto join inimigo pa bringa pueblo de Dios. en dan zullen zij, deze afvallige Adventisten, eigenlijk de wereldse groep eigenlijk gaan ze samenwerken met hen om de volk van God aan te vallen, die trouw zijn gebleven. Yes nang go a join. En zij die ook van de afvallige kerken zijn uitgekomen. Juist, en te penseren, hermano, de bisa, nang lo biranos mas better enemy, dat is nang die FMS. En daarom zegt Sister White dat zij bittere vijanden zullen zijn, erger zelfs dan de ware vijand. Juist. Dus dat is gewisa, many, both of ministers and people will gladly accept those great truth. Yes. Ze gaat door en zegt dat velen, zelfs de predikanten en het volk, zullen blij zijn en blij accepteren wat de waarheid is. Dat aan hen de grote waarheid die zij hoort. Yes. Which God has caused to be proclaimed at this time to prepare a people for the Lord's second coming. Dat God heeft toegestaan om uit te dragen, om een volk voor te bereiden voor de wederkomst van Jezus, van de Heer. Promego me sigue. Voordat ik doorga. Dus diz, se nos diz, mira, é picture aqui nos land. Als we deze beeld die voor ons ligt kunnen waarnemen, Nós temos que compreender que nós não porta adventista, diz adventista nominal. dan moeten wij vanavond begrijpen dat wij geen nominale adventist kunnen zijn, washi-washi adventist. Dus nós mensen sali voor die setting nominal, e bira echt is real adventista, que Deus kepa nos staat. We moeten dus die nominale houding achter ons laten of zelfs verlaten. Adventist worden dat God wil dat wij worden. Correcto. Wat is gewisa? The enemy of soul desires to hinder this work. Kijk wat het zegt. De vijand van zielen wenst deze werk te hinderen. Juist. Agora, nota qualquer obra é que é strop, sino é obra aqui. Denk eraan dat het niet wat voor ander werk wil hij verstoren. Het is dit werk dat hij wil verstoren, wil hinderen. Correcto, zo. Dat pensei mes e no kepa tem lang bisa singi e no kepa tem reforma e revamento verdadeiro dentro do povo de Deus. Als ik het zo goed mag zeggen, hij wil niet dat er een ware hervorming begint onder het volk van God. En dat pensei mes hende nan que Bíblia e palavra de Deus maneira meseta. En daarom de mensen van het volk van God die de waarheid willen leven zoals het moet zijn, volgens het woord. Juist, het is jammer fanatico. Noemt hij ze fanatiekelingen. Het is jammer een extremista. Hij noemt ze extremisten. Juist, para você sentir malo, para você não, aqui com la me queda neutral. Zodat je je slecht gaat voelen en dan zeg je nee, ik wil dat niet, laat me neutraal blijven. Juist. En dat is and before the time for such a movement shall come. En dan zegt hij, voordat zo'n beweging zal komen, in die tijd. Juist, he will endeavor to prevent it by introducing a counterfeit. En dan zal hij alles ervoor doen om dat tegen te houden door een tegendraad, eigenlijk een valse opwekking te introduceren. Juist, en te pergunta da acaso está tomando lugar cava? En dan is de waarheid, is dit nu al gaande? Pessoal, agora bom.
undi e forman anche Jesuiten te obra. Want herinner je dat een van de manieren hoe de Jesuiten zijn werk doet, Na introducir lo que nos se llama futurismo. daar hebben ze iets geïntroduceerd wat wij noemen het futurisme. Juist. Dus dan we dan de koe is ziet aki we oké, het is verdad, het is bij tumaloga. Dan nemen ze deze stukken en zeggen ja, het is waar, het gaat gebeuren. Pero ainda no un día den futuro. Maar nu nog niet. Het komt ergens in de toekomst. Juist. De otra palabra, peace, be still. Met andere woorden, wees stil. Drumino, tranquila, nada no te Blijf maar pasando. slapen. Juist. Blijf maar slapen, er is niks gaande. Juist. Camine enemigo zit trando. Terwijl de vijand wel aan het werk is. Juist. Het is in those churches which he can bring under his deceptive power. En het zegt, die kerken dat hij onder zijn leugens, zijn deceptive powers, zijn misleidende macht kan brengen. Juist. He will make it appear that God's special blessings is poured out. En dan zal hij het laten voorkomen alsof God zijn speciale zegen uit is gedragen. There will be manifest what is thought to be great religious interest. En dan zal het voorkomen waarop lijkt dat er een grote religieuze opwekking is, grote religieuze interesse is. Juist. Multitudes will exalt that God is working marvelous from them. Grote multituden zullen, of grote bevolking zullen zeggen dat God is prachtige werken voor hen aan het doen. When the work is that of another spirit. Terwijl het werk eigenlijk van een andere geest is. Juist. Under a religious guise. Onder een religieuze vermomming Satan will seek to extend his influence over the Christian world. zal Satan proberen zijn invloed te vergroten onder de christelijke wereld. Kemendi, esto brando dingen mundo cristiano y también dingen pueblo de Dios mes también. Dus hij werkt in de christelijke volk, maar ook onder het volk van God. Juist, het eigenlijk la mi hasta visa, het tra más duro ainda dingen pueblo de Dios mes. Laat me het zelfs zo zeggen dat hij harder werkt onder het volk van God, of tussen het volk van God. Juist, we zo het tinco mantenernos na sonho y den elevamiento falso. Hij moet ons gewoon daar in slaap blijven sussen in die valse hervorming. So carabon, Dios doet nos een mensaje para doen el mundo. Want je moet niet vergeten dat God ons de boodschap heeft gegeven om in de wereld te verkondigen. Juist, le doen Martín Lutero den su tempo, despierte su pueblo den tempo. Hij gaf het aan Martin Luther in die tijd om zijn volk wakker te schudden in die tijd. Juist, y mes cosas para nos tempo. Hetzelfde geldt voor onze tijd. Ok, dus promé que siete último plaga na bij kai de mundo aqui. En voordat de 7 laatste plagen gaan vallen op deze wereld, Ora que na misa Jesus foi ora que lei dominical guardo enforçar completamente. laat me het zo zeggen dat wanneer de zondagswet helemaal ingevoerd is, Juist. Dus de outra palavra, promé que marca de bestia vini. met andere woorden, voordat het merkteken van de beest komt, Juist. Que men die ora que está formando bij cana birecos. zodat wanneer hij eigenlijk zich aan het vormen bezig is zich te vormen naar het ware ding dat hij moet worden, Anterior Satanás een reivamento falso. dan zal Satan met die valse opwekking komen. De iglesia não gusta constituir Babilonia, primeiramente, In die Babylonische kerken als eerste e também de iglesia de Deus. en ook in de kerken van God. Ja, in de dus- kerk van God. Mesmo conosco de tempo de Lutero, estava de um counter-reformation.
Zoals in de tijd van Luther ook een tegenopwekking was, een tegenhervorming was. Assim na também de nos tempo. Zo zal het ook gebeuren in onze tijd. Juist, oké. Dus se nós seguir o que ora Als we doorgaan met studeren, lá nós que cita aqui na. laten we even kijken naar deze citaat. It means the enemy of soul has sought to bring in a superstition. Het zegt dat de vijand van zielen heeft geprobeerd een bringende superstitions. Ja, dus Hij heeft geprobeerd dus naar binnen te brengen iets superstition. Ik moet de woord eventjes vertalen. ja. Zie je. Want het is belangrijk om het juiste woord te hebben. Juist, superstition. Nee, wacht, zo van je. Veronderstelling. Dus de vijand van zielen heeft geprobeerd een veronderstelling binnen te brengen. Yes, that a great reformation was to take place. Dat er een grote reformatie moet plaatsvinden. En toen kon er mij die king. En onder wie? Tussen wie? Among 70 Adventists. Tussen of onder de zevende dag Adventisten. And that this reformation En deze reformatie dan. would consist, waar kon het even hoor, hè? En kijk waar het naartoe wil brengen. Would consist in giving up the doctrines which stand as a pillar of our faith. Dat ons wil brengen dat wij de doctrines die de pilaren die staan als de pilaren van onze geloof, dat we die moeten opgeven. Juist, and engaging in a process of reorganization. En dat we in een proces moeten ingaan om reorganisatie te bewerkstelligen. Juist, wat hoop je bij, maar je explique ik ook, hè? Ik heb dit al vele keren proberen uit te leggen. Wat? Hoop je bij gente te waak, por ejemplo, las visa humano kuta portar tra como misionero. Waar kijken mensen naar broeders en zussen die werken als missionarissen? Of gente dan kuti un ministry kunang lanta por dizer bij YouTube of por dizer personal un camino físico. Of ze kijken naar mensen die een ministry zijn begonnen, al is het online of op een persoonlijke plek. En dan bezig de nang te bezig te reorganiseren, het proces de reorganisation. Dan zeggen zij dat zij bezig zijn in het proces van reorganisatie. No, Van de kerk. juist, pero het proces de reorganisation que de papi die aquí. Maar het proces van reorganisatie waarover zij het hebben, Je ziet dat het is duidelijk will take place among 70 Adventists. de citaat zegt heel duidelijk, dit zal gebeuren onder de zevende dag En Adventisten. to kiko eta atrove, Wat is het eigenlijk? eta giving up the doctrine which stands as pillars of our faith. Het zegt dat ze de doctrines moeten, ze moeten wegdoen met de doctrines die staan voor als de pilaren van ons geloof. Juist, que man die aceite kogo nos tinguak, ora nos mire hey pero, het koki ko nos te parape atenang no te bezig te tene mas na je, bijvoorbeeld. En daar moeten we op letten als wij zien dat zij de dingen waarvoor wij staan, dus onze pilaren, dat zij daar niet mee bezig zijn zich daaraan te houden. Por ejemplo, Bijvoorbeeld, nunca por ejemplo dat we dat ding, of lang is het biblicamente y según Espíritu Profecía, ordenación de gente mover. bijvoorbeeld. Juist. Bijbels gezien en in de geest der profetie te zien, is er nooit gesproken over het inzegenen van vrouwen. Por ejemplo, como pastor. Als bijvoorbeeld als een priester, als een pastoor. Tepa na llega sin leo die bautis ainda. Totdat ze zo ver zouden komen dat ze zelfs mensen gaan doven. Juist, dus ora bewak het tipo de movimento ng aki, may di nos, En wanneer je ziet dat zulke bewegingen eigenlijk onder ons zich bevinden, te qualquer mano vai te pavirige. dan is het dit waarover zuster White is aan het spreken.
Que men nos met se keer een pilaar nan die nos fe, sin wijk af voor die je. Dus met andere woorden, wij moeten blijven volhouden aan de pilaren waarvoor wij staan van onze geloof. We moeten Ja. daarvan niet afwijken. Juist, então ik koke inimigo ta trece mei die nos. Ik En dat is wat cambio het, die doctrina onze- aqui. Sorry, de laatste heb ik niet. Ik cambio nan doctrinal aqui. Dit zijn de dingen die de vijand onder ons brengt. Het proberen te veranderen van deze doctrines die belangrijk zijn. Ja, it is where this reformation to take place, what would result? Het zegt dat waar deze reformatie zich plaats zal vinden, wat zal er daar dan gebeuren? Yeah, it is the principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church. Het zegt dat de principes van de Gods waarheid dat God heeft, en de goddelijke wijsheid dat God heeft gegeven aan zijn kerk die overblijft. Kirmana Vaida Visa Wat zegt Sister White? will be discarded. Met andere woorden zullen ze aan de kant leggen. And the Wagada Visa, our religion will be changed. En kijk wat het nu zegt. Onze religie zal veranderen. Juist, mira ko inimigo dasi, no sé quest, el versículo anterior. Zie je wat de vijand eigenlijk doet als je kijkt naar de versen die we daarvoor hebben gepakt? El 30, mei e texto de Bisanos, De dinos, tekst zegt tegen ons dat hij zich onder ons bevindt. en to voor die mei dinos, En onder ons, dus tussen ons, dan begint hij. el 13, e cambio di fe entre nos. Dan begint hij de veranderingen van het geloof onder ons te brengen. En no ti nada más mío, langs visa of misa, no ti un forma más mío pa diablo si kunota sin. Als we het zo mogen zeggen, er is geen betere manier voor Satan om dat te doen dan op die manier. Juist. Dus die mij bota confia in, wat is dat? Ta ventiste ta, want in berat, bota doen je free, lang bisa si bota doen je pulpito, oké, predica. En eigenlijk zeg je van, hij is een van ons, wij vertrouwen hem en dan geven wij hem de preekstoel om te preken. Juist. Of als we se bise, oké, join bida, nos te nombre como líder, het 30 de nos juntan aan de iglesia. En zelfs maken we leiders van hen en dan zitten ze onder ons bestuur. Juist. Of na te subi bij bida te orna jega presidente die Unie, por ejemplo. En misschien gaan ze zelfs zo ver dat ze president van de Unie, president, secretaris van de Unie worden. Juist. En de Ginana na te man de veneno bouw. Mire? En van daaruit dan besturen ze hun graafschap, hun Gift. Poison. gift naar Juist. beneden. Ja, Correct. poison, hun gift naar beneden. Dat we Dios te doen aan ons verdad ng aki de buki conflictos. En daarom geeft God ons deze waarheden in het grote conflict. Quando se mira eta sine que la pasa de tempo di Lutero, Zodat we kunnen zien dat het zo gebeurde in de tijd van Luther. anto hermano vai de bis asine lo eso so de tambe de nos tempo y eta so diendo cava. En zuster Wijs zegt, zo zal het ook in onze tijd gebeuren. En het is ook al gaande. Deus pa iglesia de Dios pa wake up, lanta arriba y no queda Todo- dormir más. En zodat de kerk van God wakker moet geschud worden. En niet doorgaan met slapen te blijven. Ja, is wat visa. Wat te pone. The fundamental principles that have sustained the work for the last 15 years will be accounted as error. Kijk wat het zegt. De fundamentele principes die de kerk standvastig heeft gehouden voor de laatste 50 jaar, zal beschouwd worden alsof het een valse leer is. Ja, is een het ook. fout is. En to voor die pading aki kita pasa, En nieuw van binnen, wat gaat er dan gebeuren van binnenuit? a new organization would be established. Een nieuwe organisatie zal dan gevestigd worden. Awo no kibuka, no ta number novo ta bebini. Maar vergis je niet, er zal geen nieuwe naam komen. Juist, kama een number takeda, maar net nos tinha aqui. De naam blijft zoals wij het nu hebben.
Pero doctrina também logo nos está para peta bij cambia. Ela cambia kabala in bisa assim. Maar de doctrines waarvoor wij staan zullen veranderen, maar laat me het beter zeggen, ze zijn al veranderd. Juist. E vou mire claramente na sign. En dat kan je heel duidelijk zien aan de teken van ons, de symbool van ons die veranderd is. Juist. Bijvoorbeeld, mira, antes que nós estávamos in 3 engelen. Juist. Want als je weet, vroeger hadden wij de 3 engelen Como logo, als de logo van de kerk. que simboliza el mensaje de protesta verdadero. Die de boodschap van protest, de ware protest symboliseert. E agora nós temos outro logo, que é um logo ecumênico. En nu hebben we een heel andere logo dat een ecumenische logo is. Dus algo cambia. Dus iets is veranderd. Então, hermano, vai te poner assim, a new organization would be established, en let me poner, it has already been established. Zuster Wijs zegt dat er een nieuwe organisatie zal zich vestigen, maar laat me het duidelijk zeggen, ze hebben zich al gevestigd. Juist. So, para bom, hermano, vai escrever dentro do tempo que lo vai suceder, pero para nós, ela suceder acaba. En moet je herinneren dat Zuster Wijs schrijft dat in de tijd van haar dat het iets is van de toekomst dat gaat gebeuren, maar wij in onze tijd, het is al gebeurd. Juist. So, otherwise, se nós não te querem, então, aí nós te bisa, no hermano vai te ganhar. Want als wij dat niet geloven, als we het anderen zeggen, dan Ja. zeggen wij dat Zuster White is aan het liegen. Pero nós não te querem que te ganhe, dus ela toma lugar. Dus wij geloven niet dat zij is aan het liegen, dus met andere woorden, het heeft zich plaatsgevonden. Yes, and this gives a books of a new order will be written, a system of intellectual philosophy will be introduced. Ze zegt, boeken van een nieuwe orde zullen geschreven worden. Een systeem van intellectuele filosofie zal geïntroduceerd worden. Yes, and this gives the founders of this system will go into the cities and do a wonderful work. En ze zegt, de founders, degenen die dit hebben bewerkstelligd, deze systeem hebben bewerkstelligd, zullen in de steden gaan en daar prachtige werken doen. Ja, dus de andere palavra dice, pero Dios te kunan, atananda siko grandi, hinden aan de bautisa, que men Dios te. Dan ga je zeggen van, kijk, ze doen toch grote werk, mensen worden gedood, dus God is toch met hen. Yes, pero na otro bana, que te visa, the Sabbath of course will be lightly regarded. En dan zegt ze aan de andere kant, de Sabbat zal natuurlijk heel lichtjes geconsidereerd worden, aangenomen worden. Yes, and as also the God who created it. En net zo ook de God die haar geschapen heeft. So nothing will be allowed to stand in the way of the new movement. Want niks zal toegestaan worden om in de weg te staan van deze nieuwe beweging. Yes, que men wa ekoki está tomando lugar y lo ve sigue vira más erg. Dit is nu eigenlijk plaats aan het vinden en het zal alleen maar erger worden met de tijd. Yes, wat mesmo cosco de tempo de Juan Bautista. Net zo ook al in de tijd van Johannes de Doper. Juan Bautista, Dios mesra preparé den desierto para e persona e alarma, den desierto. God moest Johannes de Doper in de wildernis, in de woestijn klaarstomen, zodat hij het woord kon komen brengen. So agora bom, tem den tempo de Juan também, den pueblo de Dios estabelece new organization que agora estabelecer. Ook toen in de tijd van Johannes de Doper was er een nieuwe beweging die zich had gevestigd in de kerk. E nada não estava a pôr a para den caminho de movimento aí. En niks mocht staan in de weg van die beweging. Você melhor vou ler Desire of Ages, o nascimento de Juan. Wanneer je de wens, wanneer je de wens der eeuwen leest en je kijkt naar waar gesproken wordt over de geboorte van Juan, Ja, van Johannes. Juist. Het is een eco
Dios me será eduque pa fo den desierto pa e por qualificar pa preparar el camino para Jesús. Dan zegt het dat God hem in de woestijn, buiten die systeem, buiten die beweging, moest voorbereiden, zodat hij de weg voor Jezus kon Ja, voorbereiden. so korabong, e di Bijbel bisa, pa hasi e camino korkoba rechtback. Want de Bijbel zegt om die kromme weg recht weer te maken. So etawa de krom door kunang a give up e doctrina nang di Dios, nante tiene een mandamento di gente. Het was krom, zegt de Bijbel, omdat zij zich aan de geboden van mensen zich hielden, in plaats van die van God. En toen zei Juan predicar repentivo, so el reino di Dios te cerca. En daarom was Johannes de Doper aan het prediken van bekeert u, want de koninkrijk van God is nabij. Ok, so, carabón, Juan Bautista de ting e verdadero mensaje di reforma, mensaje di protestantismo verdadero. Juan Bautista. Johannes de Doper had de ware boodschap van hervorming, de ware boodschap van protest. Pero Satanás que trova e obra door que la landa pading di su pueblo, la landa un nuevo, un movimiento nuevo. Met deze pueblo. Sí. Dus Satan had een nieuwe beweging begonnen onder of tussen het volk van God. Pero de bisabo door que Juan tabel die mensaje, hopi abandona a iglesia nang, y tambe hopi abandona a iglesia y abimpa bautiza tegen desierto seca Juan. En velen hebben de kerk achter zich gelaten en zijn gegaan daar in de wildernis om gedoopt te worden door Johannes de Doper. El bautismo de arrepentimiento, right? De doop der bekering. Juist, en tot de koei te bij toemaloga, en als je meer klaar, Bijbel is profetie de visionos, ik koei te bij toemaloga dingen ultimo dia. En de Bijbel zegt ons dit heel duidelijk, we kunnen het ook duidelijk zien. Dat is de hervorming die zich gaat plaatsvinden in deze dag. Correct, so the leaders will teach that virtue is better than vice, but God being removed. Het zegt ook dat de leiders deze beweging gaat leren aan de mensen en waar God zelf eigenlijk weggehaald wordt. Juist, Dios notei, en notei, het para pa foque do bij de bati, Revelation 3:20, per in de pading. God is er niet, God staat buiten aan de deur te kloppen zoals Openbaring zegt. Het representeert dat they will place their dependence on human power, which Zij zullen without, dus afhankelijkheid op die van menselijke macht leggen. without God is worthless. Maar zonder God is dat nutteloos. Their foundation will be built on sand, and storm and tempest will sweep away the structure. Hun fundering, hun basis zal gelegd worden op het zand. En de stormen die zullen komen, zullen dat wegvagen vanaf het structuur. Juist, que me wakta mingo ku de tempo de Jesus, ora ko finalmente Jerusalem wordt destruído. Oké, het tempel wordt destruído. Het is net als in de tijd van Jezus toen later de tempel ook vernietigd werd. Je viel lang asali, y finalmente bij dingen serunan. De trouwgelovigen gingen dan weg uit Jeruzalem en gingen naar de bergen. Je te bisabo, hermano, je bisabo, ningún die cristianen a perece. Zuster White zegt dat geen een van de volgers van Christus zijn dood gegaan. En de pregunta da, es nanko a queda dingen staat, nang nota christian? Pregunta. En dan is de vraag, zijn degenen die in de kerk zijn gebleven, in Jeruzalem zijn gebleven, zijn zij geen christenen? Nanta si, pero nominal. Ze zijn het wel, maar ze zijn nominaal. Juist. Nominale christenen. Correcto, maar mire, punto, no se Heeft u dat punt niet gezien? Oké. Heeft u het begrepen? Ok, dus de visa, pues lo que hermano va a presentar aquí, de sitio que no se cabeleza,
Wat Sister White hier ons voorlegt in de citaat dat wij net hebben gelezen, Tá com um movimento de revivamento falso dan is het een valse opwekking dat gaande is. que o inimigo lo trece meio de seu pueblo. Dat de vijand onder Gods volk gaat brengen. Juist. Pero que men die inimigo lo trata tanto para dentro como for. Met andere woorden, de vijand zal zelfs binnen meer werken dan daarbuiten zelfs. Juist. Pero hope de nós ave nota discernir el movimento aqui. Maar velen van ons kunnen die beweging niet onderscheiden vandaag de dag. Juist. Of tingene guta mire dat tu lugar, Of zijn er mensen die zien dat het gebeurt, pero não tem medo de bise. maar ze zijn bang om te spreken. Juist. Maar mire, pero Dios me este é gente não por mira, e não solamente mira, pero para também e bise com lo que é correto e incorreto. Maar God heeft mensen nodig die maar niet alleen blijven kijken, maar ook opstaan en zeggen wat goed is en wat niet goed is. Juist. Que na hora lo que passa, então nós vai beco den conflito de los hijos para nós wak, que consegui passa de capítulo 10 aqui. En we gaan terug naar de grote conflict om te kijken wat er daar is gebeurd in deze hoofdstuk. Wak, mi tinko que estudio na aqui, que den passado, que den presente para o mira, para o mire que me andi para e capítulo bira Bíbel para o compreender. Ik moet dus een beetje van het verleden pakken en een beetje van de toekomst pakken, zodat het levend voor u wordt en dat u het kan begrijpen van wat er eigenlijk gaande is op dat moment. Juist, pues se não vai diz esse capítulo, você, ok, qualquer passo com Lutero, então, ja, ok, bom, next, capítulo 11, pero vamos compreender nada de capítulo 10. Dat is echt heel moeilijk. Want anders leest hij hoofdstuk 10 en dan denkt hij van, oké, is goed, volgende, hoofdstuk 11. Dan heeft hij niks begrepen van wat er eigenlijk gebeurt in hoofdstuk 10. Juist, maar weer, dus vamos aqui, wat we zeggen, a few men, En laten we dus kijken. Het zegt een paar mensen deeply affected by the excitement in the religious world. die diep gedaan is van al die opwekking dat gebeurt in de religieuze wereld. Imagine themselves to have received special revelations from heaven. Zij denken dat zij een speciale openbaring hebben ontvangen van de hemel. And claim to have divinely commissioned to carry forward to its completion, the Reformation. En dan claimen ze dat zij heilig commissie hebben gekregen om deze reformatie ten einde te brengen. Okay, it means which they declared had been put feebly begun by Luther. Dat zij dan vertellen dat het netjes is begonnen door Martin Luther. Okay, dus kijk wat er passando aqui nou. Wat is eigenlijk hier gaan? Dus Luther a começar com a reforma. Luther is gestart met de hervorming. Nanga declara decreto de morte lieve Luther. Ze hebben de doodvonnis op Luther gezet. Dios a obra de forma para esconder Luther caminho conhecendo nossa unidade. God heeft het zo bewogen dat Luther ergens verborgen werd en dat niemand wist waar hij was. Então, terwijl que está ausente fisicamente, En terwijl hij eigenlijk afwezig is, letterlijk, havia par de gente que avisa, não, Deus guia-nos para seguir que reforma. er kwamen een paar mensen en die zeiden, ja, God heeft ons geleid om door te gaan met de hervorming. Mas agora, bom, Luther não tem. Met andere woorden, je moet goed begrijpen dat Luther daar niet is. Dus hij ook nanga sige que ko. En dus nu zijn zij doorgegaan met de hervorming. En dan toen hij claim bisa que Deus manda nan. En ze claimden dat het God was die hen had gestuurd. Pero qual reforma não está bezig com ele?
Maar welke hervorming waren zij mee bezig? Nanta we de basic a counter reformation, pa basic pa undo to Loki Martin Luther asi. Ze waren bezig met de reformatie, hervormingen die tegenstrijdig waren. Ze waren bezig met het vernietigen van wat Luther had opgericht. Oké, dus laten we poner een simple way. Op een simpele manier gezet. Laten we zeggen, Luther commissair los e kanda e cadena aan voor die pia die ende. Right? Kuta tamara. Pa años. Als we zo mogen zeggen dat Luther heeft de kettingen losgemaakt die aan de mensen hun voeten vastgebonden was voor jaren. Então, é onde nang ake bin después, começa a botar cadena na back na pia de ende. En deze mensen zijn gekomen, na hem gekomen en zijn de kettingen weer aan die voeten van die mensen gaan zetten. Juist. Dus nang Luther asina lieber door de mensaje, en te ende na akita asina esclavo werk. Luther heeft hem dus vrijgezet van de boodschap en nu zetten deze mensen hen weer als gevangen slaven van dezelfde boodschap die Luther hen vrij heeft gezet. Juist. Correcto. Dus, oké. En toen heb je zeggen, in true, they were undoing. Nou, mire? In true, they were undoing the work which he had accomplished. Waarachtig, zij waren het werk aan het... ze waren het werk dat hij had gedaan ondaan aan het vernietigen. Dat is het juiste woord. Juist, pero nande bisa eigenlijk worden ze riverback, they claim, kiko na claim, kunanga recibi revelation speciaal voor de cielo. Ja. Ze claimen dat zij de zegen van boven hebben gekregen om het werk te doen. Ipa completa e obra di reformación. Om de hervormingswerk tot een volleinding te brengen. Pero in realidad nanda bisa ta undo a work which he had begun, is de Luther. Maar met andere woorden waren ze bezig het werk dat Luther heeft gedaan eigenlijk teniet te doen. Juist, en toen was they rejected the great principle, which was the very foundation of the Reformation. Zij rejected. Zij wezen de grote principes die de basis waren, de fundering waren van de Reformatie, wezen ze af. En te pregunta, acaso ese tomando lugar awe? En dan is de vraag, is dat vandaag de dag niet ook gaande? Je contesta dat sí. De antwoord is ja. Het is dat the word of God is all sufficient rule of faith and practice. En het zegt dat het woord van God voldoende is voor het geloof dat men moet beoefenen. Het is senanga asali rechasa. En ze begonnen daarmee dat af te wijzen. Juist. And for that unearning guide, they substitute the changeable, uncertain standard of their own feelings and impressions. En voor dat brachten ze onaardse gidsen om dat van hen dat zo veranderbaar is en onduidelijk was als standaard om hun eigen gevoelens en expressies te uiten. By this act of setting aside the great detector of error, door deze handeling die zij aan de kant zetten, die een grote detector, grote aanwijzer was van valse leringen. juist, and falsehood, the way was opened for Satan to control minds as best pleased himself. Op die manier werd de weg dan opengezet voor Satan om de mensen hun gedachten te controleren zoals het hem gunstte. Juist. Maar eigenlijk het wat nos no mag desvia voor die detector of error uit de Bijbel, je spirituele profetie. Nos no mag desvia voor je. Wij moeten niet afwijken van deze grote detector
van valse leringen en fouten, Juist, dat de Bijbel is. We moeten daar niet aan de kant zetten. juist. We zien ons wijk af voor je en de migo dat erin. Misora. Want op het moment dat we daarvan afwijken, dan is het weg vrij voor de vijand. Juist. Laten we je squeeza je prometo ons bij Sera. Voordat we gaan sluiten, laten we dit even pakken. Juist. Met ik dos partes chiqui para nos formira conta tu me lugar de nos tempo. Ik ga twee delen pakken, zodat we kunnen zien. Twee kleine delen pakken, zodat we kunnen zien hoe het plaatsvindt in onze tijd. Juist. Dus door die Iglesia Mundial worden votaat também. En die door de wereldkerken gestemd is. O espírito de profecia por solamente enriquecer, pero no por definir nos fé y práctica. Dat de geest der profetie alleen maar ons kan verrijken, maar het kan ons geloof niet definiëren en onze praktijk niet definiëren. Correcto. Dus agora vamos saber que worden votar na 2005. Dit werd in 2005 voorgestemd. Dus perceba do pondrom is ave combini e langs bisa por llega e igreja por llega sinaleu de bisa ko nos no mesterosa é escrito na de hermana White Mass. En dan vraag je jezelf af, hoe zijn ze zo ver gekomen dat ze zeggen dat we de schriften van Ellen White niet meer mogen gebruiken. So agora bom, ora que Luther tava data voor die picture. Als je herinnert, wanneer Luther dus niet in de picture was, Dus laten we poner terwijl de hermana White no de Bijbel mas. als we het zo mogen zetten, terwijl Sister White niet meer in leven is, Ora é sowieso ture cambio na porabim. sowieso konden daarna al die veranderingen komen. Mes un costo também, dus me un costo nós por mire den tur dos tempo de Luther e também den nos tempo. Zo kunnen we het ook zien in de tijden van Luther dat het gebeurde zoals nu in onze tijd gebeurt. Da hora que Luther da den isolação e profeta falso na bim cambia a mensagem. Terwijl Luther in isolatie was, toen kwamen die valse profeten en veranderden zijn boodschap. E biso na bim de nome de Deus. De Deus guia. Zeggen dat ze in de naam van God zijn gekomen. Dus ora e fora ko Bobby Same ora. Coco Ellen White por it can enrich but not define our faith and practice. En wanneer hij zegt dat Sister White zijn woorden kunnen verrijkend zijn, maar niet de definitie kan zijn van onze geloof en praktijken. Ora mi pergunta da pa Kiko ora leesa e boekje aan de hermana White. Dan is mijn vraag dan, wat voor nut heeft het om de boeken van Sister White te lezen? Dus het toch, ja, het gewoon je po enrich, pero het inang. Want als je zegt het kan je verrijken, maar tot daar. Ja, is que waarom men, zouden we moeten lezen? ja, is que men, ora e finalmente boekje conflicto aqui in not in waard, het heeft geen waard. Want dan heeft deze boek van de grote conflict dan ook geen waarde. Het heeft geen waarde, zou je zeggen. Juist, het boekje die counsel on diet en health en not in valor. Dan zou je zeggen dat het boek van de gezondheidsboodschap heeft dan ook geen, of de counsel on dieet, dan zou je ook zeggen die heeft ook geen waarde. Correcto, dus we zeggen gewoon, oké, het doen een bom tip, zie, pero ja, als je me keer met de praktijk, ja, En dan zeggen ze, goede tips, maar als ik wil, kan ik dat beoefenen. Juist, maar mire, dus it not define our faith and practice, but only can enrich. Want het zegt, het kan onze geloof niet duidelijk definiëren en onze praktijken, het kan ons alleen maar verrijken. Como é que a vida peligroso? Het is nu gevaarlijk geworden. Juist, dus aqui na onze sigue Mirele, En hier zien we het nog doorgaan. juist, we moeten bij lezen tours, dan stingo bij clausura. Ik ga niet alles lezen, want we moeten afsluiten. Juist, dus we por sigue wake, we por saga su screenshot wake. En je kan een screenshot maken en Juist. het bekijken. Sabe worden definina, sabe worden votar na 2005. Deze is voorgestemd in 2015. Juist, maar mire, dus in nota, een minuut visa, as the Lord's messenger, her writings are a
a continued authoritative source of truth. Het zegt dat we het promeer. Het zegt dat we het Het zien. zegt hier als de Heer is een boodschapper en schrijver. Boodschapper, haar schrijver waren iets dat doorging en van een alternatieve bron van waarheid. Juist. Pero después en otra authoritative más. Maar daarna is het niet meer een autoriteit. Juist. Dus aquí nou se mira, Pastor fired for quoting Ellen G. White. En hier zien we dat zelfs een pastoor ontslag heeft gekregen omdat hij Ellen G. White heeft geciteerd. Juist. Aquí nou mira kaarten, dus wat mira kon. Je kan je brief zien. Juist. Dus ik wil mira kon eigenlijk kon lo que pasa de tempo de luta no se mirando awe. Eso esa que pasa de año que me que sale guardo. No, 24. Essa de carta da 25 de juni 2024. Dit is net zoals in de tijd van Luther gebeurde, kan je niet zien dat het in onze tijd gebeurt, zoals deze brief die van 2024 is. Juist. Dus laten we bij kunnen we zitten van ons sporen kan je naar rond de af. Laten we terugkomen naar de citaat, zodat we het kunnen afmaken. Juist. Het is Satan is constantly, no se cuesta aquí. Okay. Constantly pressing in the superiors to lead away from truth. Het zegt dat Satan constant bezig is in de duisternis om ons weg te leiden van de waarheid. Yes. And the visa, the very last deception of Satan will be to make a non-effect the testimony of the Spirit of God. En dan zegt het is hetzelfde laatste deceptie dat ze misleiden dat Satan zou proberen te bewerkstelligen om geen effect te hebben, is de getuigenis van de geest der profetie, van de geest van God, sorry. Que mijn hermano vai avise aqui e não se mire que eu sucedeu em 2005 e confirmei também em 2015. Duas ocasiões. Sister White heeft dit gezegd en dan kunnen we zien dat dit heeft plaatsgevonden op twee momenten, in 2005 en 2015. Juist. Het is where there is no vision, the people perish. Proverbs 29:18. Mensen geen visie hebben, dan sterft het volk. Satan will work Ingeniously. In different ways and through different agencies. Het zegt dat Satan op een ingenieuze manier en op verschillende manieren gaat werken tegen deze getuigenis. Juist, en to keep it objective. En wat is zijn doel? To unsettle the confidence of God's remnant people in the true testimony. Zijn doel is dus standvastigheid en de zelfverzekerheid dat Gods remnant volk heeft te schudden, zodat zij onzeker worden van de ware getuigenis die ze hebben. There will be a hatred kindled against the testimony which is satanic. Er zal een haat gericht worden op de getuigenissen, wat eigenlijk heel satanisch is. Yes, and the workings of Satan will be to unsettle the faith of the churches in them for this reason. En het zegt dat het werk van Satan is om het geloof in de kerken eigenlijk te ontregelen. Voor deze reden. Satan cannot have so clear a track to bring in his deception and bind up souls in his delusion if the warnings and reproofs and counsels of the Spirit of God are heeded. Als de mensen zouden luisteren naar de waarschuwingen en zeg maar de hervormingen die worden gezegd tegen hun van de geest van God, als ze daaraan zouden luisteren, zou Satan geen voet in aarde krijgen om de mensen hiermee te misleiden. Juist. Voor het binden van zielen aan zijn illusies. Juist, que Mandy, de outra palavra, inimigo 30, paga, você maneira 30, desativar alarma.
Hoe is het desactiveren? Zie. Bijvoorbeeld, de vijand is naar binnen gekomen en heeft de alarmen uitgezet. Juist. Hij heeft ze ontarmd. Juist. Dan kom je ze pakken alarmen aan, dus we moeten ze pakken de camera aan. Huh? Hij heeft de alarmen onklaar gemaakt en nu gaat hij naar de camera's en die begint hij ook uit te zetten. En toen wist ze, oké, walking not die alarmen, we moeten 23 miko. En dan zegt hij nu, de alarm staat niet meer aan, nu ga ik naar binnen en ga ik mijn dingen doen. Die alarmen que la sali activa, de espiriti profecia. Sorry, sali desactiva, de espiriti profecia. En de alarm dat hij is gestart met te desactiveren, is de geest der profetie. We zitten bij Isako, si e espiertamento na aqui, nos teni na nang, nos nota caiden su trampa. En daarom zegt het hier dat als wij de waarschuwingen, ons houden aan de waarschuwingen die ons gegeven worden, dan zullen we niet vallen in zijn valse misleidingen. Dus de pergunta da quem te sum que inspira e punto de agenda aqui na 2005 e 2015. Quem a En dan inspira is de vraag, wie is degene die de mensen geïnspireerd heeft om deze punten in 2005 en 2015 binnen te brengen? Nu nada mais e nada menos que quem? Satanás mesmo. Niemand minder dan Satan zelf. Juist. Dus vamos saber se ele cita aqui. Die, Dan sluiten we met deze citaat. juist. Viendo back de capítulo 10. Terugkomend in hoofdstuk 10. Het is the leaders of the movement proceed to Wittenberg and urge their claims upon Melanchthon and his collaborators. Het zegt dat de leiders van deze beweging, valse beweging, zijn doorgegaan tot Wittenberg en probeerden hun claims op Melanchthon en zijn collaborateurs te zetten. Ja, dat wat is dat? We are sent by God to instruct the people. En kijk wat het zegt. We zijn gestuurd door God om de mensen te instrueren. We have held familiar conversations with the Lord. Familie. We hebben bekende conversaties gehad met de Heer. We know what will happen. We weten wat er gaat gebeuren. In a word, we are apostles and prophets. In één woord, we zijn apostelen en profeten. And appeal to Dr. Luther. En we smeken Dr. Luther. Nou, mire, que men kom na drenta, manera apostel y profeta nan. Ze zijn binnengekomen op welke manier? Zoals apostelen en profeten. Então Jesus aspierta nos de Mateus 24, ora la bisa mira panuende, no ganha vosso, promecos. En Jezus heeft als eerste tegen ons, als een eerste ding tegen ons gezegd, dat let op dat we niet toestaan dat iemand ons misleidt. Então Pedro bisa nos, kunan lo bini mei di nos. En Petrus heeft tegen ons gezegd, ze zullen midden van in ons komen. Então de tempo de Luther aqui na bin mei di nan. En in de tijd van Luther zijn ze ook midden in hun gekomen, onder hen gekomen. Então claim que de Dios manda nan. En ze claimden ook dat God het is die hen heeft gestuurd. Pero realidad, Maar de waarheid is anders. juist. Dus een lang motivo dat we betreft, een counter-reformation. Want hun beweging was om een counter-reformatie te brengen. Om een tegenhervorming te brengen. Juist, que men, so wat kon hermano, weet je, kom je zijn frase. The leaders Kijk of hoe, the dus waar movement, de tekst begint. the leaders of the movement proceed to Wittenberg. Dat de leiders van de beweging hebben zich doorgezet tot Wittenberg. Onde me cita que nós lezen, hoje que te passa depois de Deus mesmo. Is het niet, lijkt niet op dezelfde citaat dat spreekt over het Gods volk zelf? Camina lá me diz bij back mireba romano portaco een case a perde aqui. Foi vista? Ja, misschien gaan we doorgaan terug, zodat voor sommigen die dit niet hebben doorgehad. Er is the leaders of this
la mi un tiki ma bole wa. Neta trove. Sì, a te arriva. The founders of this system will go into the cities. Het zegt mensen die hiermee zijn begonnen, zullen gaan in de steden. En dat is mee kinang. Nothing will be allowed to stand in the way of the new movement. En het zegt hier dat niks zal toegestaan worden om in de weg te staan van deze nieuwe beweging. Juist. Door ons Serabeco is ziet ik hier. The leaders Nou, of the zoals dat- movement. En als we sluiten met deze citaat, dan zegt het de leiders van deze beweging. Juist. Kemen die ding movement die Martin Lutero. Het zegt hier dat in de beweging van Martin Luther, Kutava de movimento die protestant verdadeiro, reformação de verdadeiro, beweging was van ware protestanten. ananse new organization dinje. En daar is een nieuwe organisatie middenin opgestaan. Juist, pa undo tudo que Martin Lutero hace. Om alles onklaar te maken dat Martin Luther had uitgebracht. Dus nós estamos mirando a humanos que makoti tipo e antitipo. Kunnen we dus zien, broers en zusters, dat er een type is en een antitype is. Lo que pas de tempo Lutero está passando letterlijk binnen ons tempo ave. Dat wat in de tijd van Martin Luther is gebeurd, is geschied, is hetzelfde dat in onze tijd nu gaande is. Het gebeurt nu in onze tijd. Juist. Como a noite nós mira com o capítulo 10 a que ainda nós cava, nós seguimos mayang. Oké? En als we nu kijken naar deze hoofdstuk 10, wat het zegt, we zijn nog niet klaar, morgen gaan we door. En nós também seguimos mira Kiko Martin Lutero ahasi or la tende e coca passagi. En dan gaan we zien wat Martin Luther heeft gedaan toen hij hoorde waarmee zij bezig waren. Que man stay tuned mayang we just que nós seguimos studie. Met andere woorden, wees erbij als we morgenavond doorgaan met de studie. Oké. Dus jullie ave noite Deus espierta nós para o abrir. Dus vanavond heeft God ons gewaarschuwd om onze ogen open te houden. Manela vise discípulos que adelanta e vigilar te komen. Zoals hij tegen zijn discipelen had gezegd, blijf wakker en houd de wacht samen met mij. 3B, ela vai bem Andrumi. 3 keer is hij heen gegaan en teruggekomen en hij vond ze nog slapend. En de Romana vai de visa, e discípulo Andrumi, dat representa uma igreja na sonho. En zuster Weil zegt dat die discipelen die daar aan het slapen waren, vertegenwoordigen een kerk die in slaap is. Juist. Para a noite nós veremos. Dus vanavond gaan wij bidden. Então nós veremos para Deus por ajuda nós para nós porque adelantar. Dan gaan wij bidden we gaan God vragen om ons te helpen wakker te blijven. Juist. Laten we baresa. Laten we bidden. Ok. Edwis, nós tato goed na cielo. Onze Vader die in de hemel zijt, Nós agradecemos Tata Santo para o tema aqui a noite. wij danken u, Heilige Vader, voor het thema van vanavond. O despierta nós Tata de amor. Dat u ons wakker heeft geschud, liefdevolle Vader. Vamos no Senhor que organização novo alanda, ding e lo qual que aba forma. U heeft ons erop gewezen dat er een nieuwe organisatie is opgestaan binnen wat u heeft opgericht. Pero va visa também demo palavra que esnan tiende que não pode discernir é lo que está passando. En u heeft ook gezegd in uw woorden dat er zijn mensen die het niet kunnen zien wat er gaande is. Pero mesmo cosco de capítulo 10 aqui, Senhor, hoje nós vamos seguir estudar. En net zoals het staat ook hier in deze hoofdstuk 10, Vader, als wij doorgaan met het bestuderen daarvan. Que a ação que Martin Lutero toma, meseta nossa ação também. Dat de actie die Martin Luther heeft genomen, moet ook onze actie zijn vandaag de dag. Dus Deus staat in nossa oração aveta, habe nos wonen, landa nos voor die sonho espiritual que nós temos. En daarom is Vader onze vraag
dat hij ons wakker maakt en onze ogen openmaakt, zodat we zien wat er gaande is. Moeten nos wo nanko un fuente di uovo para nos pomira. Zet de zalen van in onze ogen dat nodig is, zodat wij kunnen zien. Esa que nos petición tada santo, onde por donde nos falta. Dit is onze vraag, Vader, samen met het vragen van vergiffenis van onze schuld. Zet nos pedimento tata in nome di Cristo Jesús. Amen. Dat vragen wij, Vader, in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Yes. Blessings. Mite mira, aqui stop. Recording stopped. Sì. Feliz. Si você queda na altura de toda a profecia na que está passando, atualmente, aqui como está, no bom canal, ainda tem esperança.